Ik heb je geprobeerd te bereiken, maar je neemt niet op. Ik vroeg me af als je nog kwam. Ik vind dat dit schilderij duidelijk de goede tijden laat zien. Je kunt duidelijk zien dat er veel business is met al de kisten. Je kunt zien hoe alle mensen blij aan het werk zijn. Nou, ik ben het niet helemaal met je eens. Je ziet daar gewoon een ontslagnummer. En volgens mij is het een soort van briefje dat hij ontslag neemt of zo. Ja, maar als je ziet naar het onderste van het gebouw, zie je gewoon hoe de mensen aan het werk zijn. En... Ja. Maar ik snap wel de punten die je bedoelt. Als je ziet naar de conditie van die toren. Ja. Hey. Hi. Hoe gaat het met je? Heel goed hoor. Maar je wilde me iets laten zien? Oh ja, klopt. Ik hoop dat je het mooi vindt. Is dat dan? Jongen, Nick. Wij weten allebei dat dit niets gaat worden. Ik bedoel, leuk dat je met kunst bezig bent, maar dat brengt geen geld. Ik bedoel, ik kan voor jou een studie bekosten, net zoals bij je broer, en kan je iets nuttigs met je leven maken. Thanks. Ik zal het laten bezinken. Hé, dames. Zijn jullie hier? Hé, hey Danny. Ik wist niet dat je ook zou komen. Ah, tuurlijk, man. Die grote dag die wil ik toch niet missen. Ja. Grote dag. Kom op, zeg. Pa, doe eens even normaal, hé. Hij bedoelde het niet zo. Dat weet je, hij weet hoe hij is. Domme, ik ben er gewoon helemaal klaar mee. Jij bent topontwerper. Jij hebt het al bereikt. Van het geld van pa. Ik wil dat niet. Als je dat niet wil, dan wil je dat ook niet. Ik bedoel, toen ik jullie net aan het zoeken was. Je wil niet weten wat ik allemaal al heb gezien. Dat is toch gewoon geweldig. Wat je allemaal al hebt neergezet. Helemaal uit jouzelf. Ik ben er gewoon klaar mee. Ik hoef zijn geld niet. Je weet hoe hij is. Hij is altijd een eikel geweest. Trek je er gewoon niks van aan. Ik ga een sigaretje roken. Nee, die was echt zonde van mijn tijd hoor. Ja, koffie was goed, maar ik wil je terug, oké? Ja. Dus, wat gaat er worden? Ik hoef jouw geld niet. Je snapt er helemaal niks van, hè? Jongen, wat ik wel eens snap, is dat jij de loser van de familie bent altijd geweest. Hij heeft het altijd op eigen kracht gedaan, pa. En heel eerlijk gezegd, ik had het ook zonder jouw geld gewild. Danny Overmaat! Jouw geld, jouw macht, daar maak ik me nu niet meer druk om.
en 8, shot 15, take 3. Mag wij helemaal op bloed? Ja. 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 Ja